hip-hop, de ruggengraat van een generatie. De ruggen steunen momenten van diepe frustratie. Het slecht gaat biedt hip-hop, het tempel van comfort. Die verlegt het moment dat de sample wordt gejopt. Het is gratis voor iedereen en overal aanwezig. Het is voor jonge tienergasten en voor de gepensioneerden, want het is universeel, totdat ieder connecteert. Het is de vust die in de lucht gaat, dat alles corrumpeert. Het is draagbaar in boel en Walkmans en verven. En bovenal draag je het overal mee in je nerten. Het sta je toe van menselijk te zijn. Probeer die te begrijpen met momenten dat je letterlijk wel verdwijnt. Ze noemen de meeste jonge gasten bipolair. Ik vind dat niet zo fair. In essentie is ze visionair. Ze groeien op in een wereld dan bekleed met militairen. Dus logischerwijs is ze weinig revolutionair in hun pezen. Hip-hop werkt mee aan de bevrijding. Zorg voor ondersteuning en gedegen begeleiding. Een wieze voor te demonstreren tegen de bedreiging van corrupte methodieken en onethische verleiding. Dus hip-hop, het is alles wat ik zin en zin gewest. Het is therapie vervat in elke klank en ieder zin. Het leeft, het asemt en blijft maar fluctueren, want een energie vergaan niet, het acclimatiseert. Instrumentals. Keep it real, cause life stays that way. C'est passé près de chez vous, en verre van je bedshow. Die hip-hop draait om zoveel meer dan een rapflow. De jeugd de stemmen bieden, elke zwiegerrijke kletskoos is sowieso gesteund door familie die aan de weg bouwt. De trektou, kun je droom steuren. De meuren en meer oren dan ooit, maar de oren en ook meuren. Het is moeilijk voor een boodschap te spreiden die bovendien gehoord wordt en niet uit zijn context is geframed. Soms komt er weinig binnen, maar hip-hop doet zijn best voor jonge gasten onderdak te bieden op een goede plek. De warme energie neemt sowieso de koede weg, want dat is hip-hop. Een energie die onderling versterkt. Een wisse voeten klappen over ieder onderwerp, een vorm van poëzie dat ze nog niet in de boel pressen. Het is meer dan muziek, het is het wat wederzijds verenigd. Het is verzet tegen de kille manipulerende tijden. Een verzetje, dus zet je erbij. Ik weet niet of dat je hip-hopper zit, want er is plekken voor gie. Elke mens is welkom in onze letterfabriek, waar dan gaan spreken dialoog zijn met een echte repliek. Het enige medicijn dat als al werkt is muziek. Het is de remedie tegen stress en ook eigen fobie. Het is pure kennis, het is alle elementen in één. Het is echte liefde en dat aan alle mensen gemeen. Instrumentals. Gotta keep it real, cause life stays that way.